Kort gezegd omdat ik er niet meer tegen kom hoe er door de gedeputeerden totaal geen begrip werd getoond voor de zorgen die wij als omwonenden hebben. Er zijn over deze hele hoge windmolens onderzoeken geweest in het buitenland, in Duitsland en Denemarken. Dit heb ik ook allemaal tijdens de hoorzittingen geleerd. Die aantonen dat mensen in de omgeving van die hoge molens allerlei gezondheidsklachten ontwikkelen. Men heeft, denk ik, het gevoel, wat ik zei, zit jou al in net. Ze doen toch wat zien hollen. Hij had het gevoel, hè? Ja, voor een groot deel wel. Maar je hoopt altijd. Het vertrouwen in de provinciale politiek is verslijnd bij een soort van de insprekers. Wat zij inbracht ha, het liek het wel of ze tjinnen mjorre praten. Dat het plan in beton gegoten is, dat het erg gaat om geld, waardoor het nu ook doorgezet moet worden. En dat zeg maar, ons persoonlijk welzijn minder een rol speelt. En dat gevoel had Hofstra Ekeltieren. Hij streert al jaren in de komst van Wiemoen. Alle mogelijkheden die ter binnen griept hij om in te spreken. Maar luisteren naar zijn argumenten of die van orenkritikasters wordt er net, zo vindt Hofstra. Lieke men dat men dat wagen wordt. Het gaat soms om hele malotige dingen. Ik heb in een discussie met de Partij van Arbeid Statenfractie een mail gekregen van Maurik, de fractievoorzitter. Daar is die, maar Hofstra, wij vinden die molens mooi. Let dat eens bezinken. Je wordt discussieerd, besluiten om grote zaken en je geeft het op persoonlijke smaak. Provinciale steden moeten nog een besluit nemen. Voor de tjenstanders eerder nog hoop. Op dit moment voel ik me wel wat onrustig over de afloop. Maar ik ben aan de andere kant ook heel erg naïef en geloof in het goede in de mens. En ik hoop toch dat men uiteindelijk het hart laat spreken en in ieder geval kiest voor uitstel. Om dat hele verhaal over gezondheidsproblemen, om dat nader uit te zoeken. Ja, toch